ben Martijn. Ik ben Tijmer. En ik ben Tess. En welkom zijn... bij... Oh, fuck. Hey! Ik ben Martijn. Ik ben Tijmer. En ik ben Tess. En welkom bij... De Backvloggers! Nou, we zijn vandaag bij... Kut. Nou, we zijn vandaag bij het jeugdkamp van het BNC Orkest. En ja, het is een mooie omgeving. Oh! Hoe is het nu om kampleider te zijn van zo'n grote groep gezellige kinderen? Van zo'n grote groep gezellige kinderen? Nou, ja. We zijn wel eens met meer geweest. Dus dat was natuurlijk veel drukker. Maar het is hartstikke leuk. En gelukkig maar één hele dag. Maar het is wel hartstikke leuk. Ja, is het gezellig met alle orkestmensen bij elkaar die dan... Als leiding bedoel je? Ja. Dat is altijd heel gezellig. We zijn natuurlijk net op concertreis geweest. Ja. Dus is het ook wel leuk als we elkaar een paar dagen achter elkaar zien en op jullie mogen letten. En wat is dan het leukste van het kamp in het geheel? Oh! Van het kamp in het geheel? ik denk vanavond is altijd leuk. Ja? We gaan wandelen. Cedric, pak die bol! Oké, top. Ja. Ik ben zijn ouder en ik geef recht. Het was eerst dat je vriendje. Eerst dat je vriendje, toen werd je vriendje, toen werd je. Toen. Ah.
Guillaume! Ik heb dat tweede huisje willen Guillaume. Mag ik je een paar vragen? Ja, natuurlijk mag je een paar vragen. Oké, okay, je moet mij niet filmen nu, hè? Je weet het. Ja? Dit wordt best geknipt. En wat vind je van de locatie hier? Ik vind het een prachtige locatie. Het heeft een bos, wat wil je nog meer? Dacht je niet aan een groot voetbalveld? Mooie ja, we kunnen ervan een groot voetbalveld van maken, dus ja, dat komt allemaal goed. Oh. Is het een aanrader voor een grote groep mensen? Het is een hele goede aanrader, want je zit mooi in het bos. Je zit dicht bij de Brunsema Heide met wit zand. Kun je lekker een frisse duik nemen in het water daar. Dat is geweldig toch? Wat wil je nog meer in de zomer? Bij 29 graden. Dank u wel voor het interview. Tot ziens. Lemon drops high above the chimney top, that's where